U werd er echt mee verrast, hè? Ja, we werden er echt mee verrast. We wisten vanmorgen echt nog niet hoe het zou uitpakken. Er zouden 3 mensen komen van de museumloterij. 2 medewerkers en 1 fotograaf. En die zouden ook naar de andere 2 musea zouden ook mensen gaan. Nou, dat zal ook wel zijn geweest, denk ik. En toen het kaartje tevoorschijn kwam bij koffietijd, toen kwamen er opeens nog 5 mensen naar binnen met de plaquettes en de bloemen. En toen hadden ze zoiets van, oh, dit is echt, en waar komt die dan vandaan? Dus het was echt voor ons een enorme verrassing. Hoe had u uw kansen ingeschat? Ja, wij hadden van tevoren zoiets van, het wordt een pittige strijd. Maar wij dachten van, wij gaan echt een beroep doen op de mensen hier in Parkstad. En op de Limburgers om hun trots op Limburg, maar vooral op Kasteel Hoensbroek te laten zien. En volgens mij zijn we daar met z'n allen heel goed in geslaagd. Het is een publieksprijs, is dat extra belangrijk voor u? Ja, het is een publieksprijs. En wij hadden van tevoren al van de jury complimenten gekregen, zowel over het virtueel kasteel, wat eigenlijk volledig voldoet aan de vraag die ze gesteld hebben, als ook aan onze presentatie hier. En zij kwamen ook, de meeste van hen, voor de eerste keer hier en waren dol enthousiast. En ja, het publiek bepaalt uiteindelijk natuurlijk wel wat ze er hiervan vinden. En dat hebben ze laten blijken in het aantal stemmen. Hoe belangrijk is het dat u heeft meegedaan aan deze prijs? Ja, voor ons is dat wel heel belangrijk. Want we zetten daarmee Kasteel Hoensbroek op de kaart. We zetten de regio weer op de kaart. We laten zien aan heel Nederland dat er in het zuiden heel veel mooie dingen zijn. En dat het zich loont om toch ook af te zakken naar Hoensbroek. David wint van Goliath vandaag? Ja, zo mag je wel zeggen, denk ik. We zijn natuurlijk in de topkastelen zijn we eigenlijk nummer 4 van de top 5. En dat is, vind ik zelf, een hele mooie plek. Maar we hebben nu laten zien dat je met een wat kleiner kasteel, met toch normaal 65.000 bezoekers, toch eigenlijk best een hoofdrol kunt spelen in Nederland wat betreft de kastelen. Meneer, gaan de bezoekers iets zien van het ton dat gewonnen is? Ja, dat zal denken wij volgend jaar zijn. We hebben nu natuurlijk al het virtueel kasteel. Maar we gaan met de gewonnen prijs gaan we ook in het kasteel zelf op heel wat plekken nog veranderingen aanbrengen. Op een mooie manier, zodat die verhalen en dat eigenlijk ook dat erfgoed beter beleefbaar worden. Door te investeren in het virtuele kasteel bent u niet bang dat mensen achter hun pc blijven zitten in plaats van hier naartoe komen? Ja, eerlijk gezegd is dat wel, toen ze met het idee kwamen, mijn persoonlijke zorg geweest. Ik zeg van, we gaan alles al weggeven. Maar we merken dat het juist bij heel veel mensen de interesse prikkelt. Dat ze zeggen van, hé, ik wil het ook in het echt zien. Want ja, op televisie of op de computer kun je een hele hoop zien. Maar het maakt ook echt verschil of je er zelf bent, of je zelf in die kerker zit. Of dat je boven in die toren staat en naar boven kijkt en denkt, wauw, wat een geweldige constructie. Dat je het bijna kunt vasthouden. Dat is toch wel een heel groot verschil voor mensen. Waar komt die te hangen, de plaquetten? Ja, we zullen hem bij de ingang hangen. Ja, in zo'n mooi gebouw als dit ga je niet zomaar gaatjes in de muur boren. Dus we hebben voorlopig even een plekje bedacht voor bij de kassa. Zodat als mensen binnenkomen dat ze meteen weten bij wat voor geweldig museum ze binnenkomen.